interessant. Hier in Mook, een Japanse tuin, midden in de Boerenwijk. Sakura, geen flauw idee wat het betekent. En aan het aantal auto's te oordelen zou ze zeggen dat er een bestoers is. We gaan gewoon ons best doen. Zelfs iemand op de fiets heen. Calling failed. Wat wordt het? Volgens mij een deurbel met camera. Zal ik nog eens proberen? Goeiedag. Vertel het eens. Niet schrikken. Oh, die moet je ook weer uitzetten? Ja, dit functioneert nog goed. Goedemorgen, Bas van der Zwaan. Ja. Programma Onderweg van L1. Kent je dat? Nee. Kent u niet? Nee. Praat u Limburgs? Nee. Nee? Wij maken Dat is al een zwakte natuurlijk. Nee, helemaal niet. Nee, zo zijn wij niet. Wij maken een programma waarbij we met ons autootje door de hele provincie rijden. En als we ergens iets zien waarvan we denken van, daar moet een verhaal aan vastzitten. Dan proberen we om met die mensen een gesprek aan te knopen. Oh. En u voelt hem al aankomen natuurlijk. Ja. Sakura. Ja. Sakura, ja. Sakura. Ja. De U spreekt in het Japans. Sakura. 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 Ja. Wat betekent het? Kersenbloesem. Aha. Oh, dat zijn in Japanse tuinen komen veel van die... Kersenbloesem is nummer 1 in Japan, hè, want het staat voor het leven. Hè. Het leven dat is ongewis. Het kan kort duren en het kan lang duren. En dat is de bloesem van een kersenbloesemboom. Als het gaat regenen, dan is het meteen weg. Dat is, ja, En zo vergankelijk kan het leven ook zijn. Precies. Kijk. Dus de tijdsduur. En daarvoor is het in Japan een heel belangrijk item. In april dan gaat de kersenbloesem overal en dan is iedereen vrij. En nou, het is een feest van je welste. En vandaar dat ook in het Japans en in het Latijn, dus in feite, het Japanse teken wat er staat, of het Chinese teken wat op dat huisje staat, Ja. dat betekent ook sakura, Hallo. ook kersenbloesem. En de kersenbloesem is ook in overvloed aanwezig Ja, in de zeker. tuin? Dus die grote boom daar links in die hoek, dat is een hele oude. En dan staan er diverse nieuwere, jongere bomen, kersenbloesembomen in verschillende kleuren. Ja, Pascal draait nu die kant op. Iets verder nog, Pascal. En dan zie je daarachter in de hoek, zie je inderdaad, dat is die hele oude kersenbloem. Dat is een oude kersen, ja. Mag ik daaruit concluderen dat... Ja. Kunnen we er even heen lopen? Ja, natuurlijk. Ja? Mag ik daaruit concluderen dat deze tuin ook al op leeftijd is? Nee, die is nog niet op leeftijd. Die is nu 6 jaar oud. Ik heb dit stuk heb ik later bijgekocht. En toen heb ik onze hobby, dat is Japanse kunst, heb ik gedacht van nou, dan maak ik hier ook een Japanse tuin. Dus 2 verschillende tuinen. Een Europese tuin en een echte Japanse tuin. Die ook de elementen van de Japanse tuin heeft. Dus redelijk sober. Minimalistisch bijna? Bijna minimalistisch, ja. Nou, Japan. Kijk, dus wat daar staat, dat is dus de Chinese karakters, hè, in het Japans dan, Chinese karakters, die in Japan ook gebruikt worden voor sakura, dus voor kersenbloesem. En dat ook. Dus de vergankelijkheid van het leven wordt uitgedrukt in de kersenbloesem. Is dat ook eigenlijk een beetje uw levensmotto? Nou, het leven is vergankelijk en je moet ervan genieten. Pluk de dag en zo. Ja, nou ja, dat is van iedereen eigenlijk. Hè. Ik denk dat iedereen de dag wil plukken. Elke dag is er weer één gewonnen. Hè. Denkt u dat? Ja. Zijn er niet heel veel mensen die in de waan van de dag leven en voordat je het in de gaten hebt... Ik ben niet zo filosofisch ingesteld, dus laten we het daar maar niet... Nou, je bent wel een kunstliefhebber. Ja, ik ben wel een kunstliefhebber. En waarom Japanse kunst? Ja, ik ben al heel vroeg in Japan geweest, in 1970, 71.
En toen werd ik getroffen door de hele andere cultuur als de Chinese cultuur. Daar zitten echt grote verschillen in. En ja, dat trok mij. Dus ik ben verschillende keer daar geweest. Ik ben veel in Azië sowieso geweest. En ja, dat heeft ons altijd getrokken. Werkgerelateerd was u daar? Ja, ik heb het wel geprobeerd, maar dat is niet helemaal goed gelukt. Ik heb altijd in vrachtwagens en onderdelen gehandeld. Maar Japan heeft een hele eigen... Ja, het is een hele aparte cultuur. Het is moeilijk om daartussen te komen. Het is moeilijk om ertussen te komen, ja. Ze maken het liever zelf. Nou, ja, dat zou allemaal te ver voeren. Maar in ieder geval, wij waren wel geboeid door de Japanse kunstvormen. Hè? Dus de prenten, ik heb een grote prentencollectie. Oh, heeft u ook prenten van die, hoe heet die ook alweer? Is die meneer die golven, hoe heet die nou? Hokusai. Ja. Ik heb geen prenten van Hokusai, maar wel van alle andere grote kunstenaars. Kijk, Hokusai is net zoals Rembrandt een hele bekende figuur, maar er zijn er zoveel die net zulke mooie en veel prenten gemaakt hebben. Waar bewaart u dat? Heeft u een... Ik heb een prentenkelder. Een prentenkelder? Zo noemen we dat, ja. En ik heb natuurlijk in het linkerdeel van het huis heb ik veel prenten hangen. Mogen we daar iets van zien? Ja, zeker. Ja? Ja. Oh, wat leuk! Dat u dat met ons wilt delen. Ja, waarom niet? Ik heb dat zoveel gedeeld met mensen die voorbij komen lopen. Met de Vierdaagse komt hier voorbij. En dan stoppen er wel eens mensen die de Vierdaagse aan het lopen zijn. En dan kijken de mensen en dan vragen ze wel eens, mag ik even in de tuin komen? Fantastisch. Dat vind ik ook wel een hele aparte. Ja. Maar dat is dat Japans? Nee, dat is niet Japans. Japans, daar gaan we nou naartoe. Oké. Hallo. Deur dicht. Want dan zie je een onopgemaakt bed, hè. Dat kan natuurlijk niet. Dat kan natuurlijk niet. Nou, ik heb dus Bent u dit trouwens? Ja. Oh. Maar dat is Uw wel- huwelijksdag? Nee, dat is op een. Wij zijn dansliefhebbers. Als je aan deze kant kijkt, dan kun je dat zien. Dus we hebben jarenlang ballroomdansen gedaan. Hoe lang is dit geleden? Toen waren wij rond de 19 jaar, 18, 19, 20 jaar, zoiets. Geweldig. Oh. Kijk, ik heb op de kinderkamer hebben we dus Japanse prenten die een beetje voor de kinderen gerelateerd zijn. Hè? Dus een moeder spelend met, of een kind spelend met van allerlei dingetjes en zo. En onze kleinkinderen komen nou natuurlijk hier slapen. Hè? Je hebt ook nog een paar van die typische... En ik vind het zo'n apart woord, een prentenkelder. U heeft een prentenkelder. Ja, hoe moet ik het anders noemen? Ja, nee, maar het klinkt heel... het klinkt heel spannend. Een prentenkelder. Ja, omdat ik daar werk aan de prenten, aan de collectie. Hoe komen we daar? Ja, Gaat u maar voorop. Ah, hier is inderdaad. Hier zien we het dansen. het dansgebeuren, hè. Je herkent ons nauwelijks, maar dit zijn wij. Tijdens een of andere wedstrijd is dat spontaan opgenomen. Ja, dat is een hobby geweest. Hè. En wie zijn dat bijvoorbeeld? Ja, dat zijn allemaal willekeurige prenten. Hè. Dit zijn wij. Dat zijn wij, ja. En gewoon allemaal om het een beetje compleet te maken. Nou, kijk, hier zie je dus ook weer de Japanse prenten. Volgens mij heeft u nogal wat kleinkinderen, of niet? Ik heb 5 kleinkinderen. 3 kinderen en 5 kleinkinderen. Zijn ze wel eens... Pascal, je kunt daar nog even, want dat zijn ook heel mooie... Die zijn alweer voor iets minder kleine kinderen geschikt, denk ik. Ja, maar die hangen er al, dus... Iets minder speels. Oh, u heeft wel echt hele mooie dingen, hoor. Nou, we hebben nogal wat... Wat verdikkie, zeg. Dit is van een Nijmeegse kunstenares. Oh, er komen een paar kleinkindjes. Ja, dat zijn... Oh, wat die leuk. hebben een Chinese moeder en mijn zoon dus. Dus je ziet daar wat... Dus het zit zelfs in de familie een beetje, het Aziatische. Ja, dat is toeval, hè. Het leven bestaat uit toevallen. Jeetje. Ja, dit is mijn werkkamer.
Het is niet de prentenkelder, maar mijn werkkamer. Werkt u nog? Nee, nou niet meer, maar zo noemen we dat natuurlijk. Ik beheer natuurlijk nog het een en ander. Nou, hier heb je dus ook wat Japanse prenten hangen. Hè. Samurai? Nee, ja, dat is natuurlijk het eerste wat u in je opkomt. Maar ja, dat is een denkbeeld. Het fantasietoestanden zijn dat. Oké. Wel hele aparte. Het zijn vrij jonge prenten, die zijn 30, 40 jaar oud. Dit zijn hele oude prenten, die zijn van 1790 zo. Toen waren die kleuren en de verf, de pigmenten, die waren nog niet zo goed. En dan zie je dus dat rood worden van die dingen. En de middelste is een heel goed bewaarde. U had het net over het verschil tussen de Chinese en de Japanse cultuur. Dat een aanzienlijk verschil is. Wat is het belangrijkste verschil? Nou, het ging eigenlijk over die taalkwestie. Je zag daar die 2 Chinese karakters. Er zijn Chinese karakters die in Japan ook gebruikt worden. Japan heeft een ingewikkeld taalsysteem. Ze gebruiken het kanji, dus de Chinese karakters. Ze hebben ook eigen karakters. En dan hebben ze nog een heel stilistisch... ze hebben verschillende karaktervormen. Dus, maar de Chinese karakters die worden het meest gebruikt. Oké. Dus als je een Japans stuk leest, dan zie je Japanse woorden ertussen staan, hè, Japanse karakters. En je ziet Chinese karakters, dus een mengelmoes van taalvormen. Maar de spraak is atonaal, net zoals wat wij in Nederland hebben. Terwijl de Chinese taal is een tonale taal. Die hebben niks met elkaar te maken. Kunt u daar een voorbeeld van geven? Atonaal en tonaal? Nou, atonaal is wat wij spreken. Wij spreken atonaal. Maar het Chinees is tonaal. Dus dan kan één karakter, bijvoorbeeld het woordje moeder, is ma. Maar het woordje paard is ma. Terwijl het hetzelfde uitgesproken wordt. Het schrijfkarakter is anders. Maar de uitspraak bepaalt de betekenis. Dus Dus een tonale taal, dus we hebben in het Chinees wel 4 verschillende tonen. Ma. En die toonhoogte bepaalt de betekenis.